Eerst en vooral gebruiken we cognac. Als tweede ingrediënt Bokers Bitters. Dit recept maak ik zelf, maar je kan evengoed Angostura gebruiken. Dat geeft een kruidige toets in de cocktail. En dan gebruiken we Orange Curaçao, dat gemaakt is van appelsine. Het sap en de zeste van deze citroen. Met deze suiker maken we een randje op het glas. En de brandy crusta komt in dit typische crusta glas. We beginnen met het suikerrandje en we snijden een halve citroen door. En wrijven de buitenkant van het glas in met de citroen. Dan nemen we onze suiker en dan dippen we de rand van het glas, dus gelijkmatig, in de suiker. Zodat er een mooi suikerrandje ontstaat. En dan nemen we deze citroen en dan snijden we een hele brede rand van deze citroen. Dus we zetten het mes op de zijkant en we gaan dat dik schillen. Het is eigenlijk de bedoeling dat we enkel het gele overhouden. Dus dat is onze zeste. En we gaan nu het witte gedeelte verwijderen uit de schil. Dus we snijden dat weg en zo voorkomen we een bittere, wrange smaak in de cocktail. Dan plaatsen we deze reuze zeste in ons glas. Maar we houden wel een opening zodat we nog kunnen drinken. Dus we steken een klein beetje naar boven. Zo, perfect. Dan nemen we ons mixglas. We nemen onze cognac. We beginnen met 6 centiliter van deze fijne cognac. Onze flavoring agent, Bokers Bitters. Heel voorzichtig zijn, dus een halve cocktaillepel is meer dan genoeg, want deze bitters zijn enorm bitter. Een cocktaillepel Orange Curaçao, dus een volledige cocktaillepel. Dan gaan we onze citroen persen. En daar gebruiken we 1 centiliter van. Onze Boston Shaker. We vullen die met ijs. Onze ingrediënten gaan samen. En dan gaan we krachtig shaken. En dan zeven onze crusta, brandy crusta, in het glas. En je ruikt al die heerlijke citroenzesten. Het is een hele, hele lekkere cocktail. De brandy crusta, een zeer oude cocktail. Uitgevonden in New Orleans omstreeks 1852. Cheers. Maak een suikerrandje en doe een brede zeste van citroen in het glas. Voeg cognac, Bokers Bitters, Orange Curaçao en vers citroensap toe. Shaken met ijs, zeven en klaar.